Een oorlog had Krol neer maken. Maar als dat in 2022 in Oekraïne wolbad, had hij direct het gevoel dat er wat waan had. Hij bouwt er huizen en die inzet jouwt hem voldwaning. Je werkt bij mensen, je krijgt connecties, de vrijwilligers krijgen contacten met mij. Er is een groep Fight for Freedom, een hele jonge groep die zich heel wat inzet voor alles. Die dag en nacht bezig bij mijn projecten. Dan krijg je een soort baan mee en ja, dan wordt het weer. Als mij Krol niet meenemen uit Oekraïne, toch had er dat wel dien. Als wij een huis leegscheppen en dan weer echt alles verbaand. Er voelt net een stukje hout meer. Vast wat die verbaand alles. Het bestek zie het on waar loske als het ware. En dat je dan aan het scheppen bent en je vindt dit soort dingetjes. Die temperatuur wel overleefd had. Nou, dat weer heel apart. Dat weer gewoon een soort blompje in de woestijn, zeg maar. Zolang de oorlog wordt, zal de dokkemer er nog wel een paar keer heen gaan. Ik hoop gewoon dat die oorlog zo gauw mogelijk stopt. En dan kun je er best ook nog eens een paar keer heen gaan te helpen. Maar dat er wat nieuwe beweging op gang komt. Hè? Dat de oorlog stopt en dat de mensen zelf wat meer dwang kunnen.